Een hele goede morgen allemaal. Welkom bij deze nieuwe vlog. Wij zijn de familie Meijers. Leuk dat jullie kijken naar onze nieuwe vlog. Kijk gezellig mee en geniet van de beelden wat we gaan maken. En druk even die abonneerbutton, like deze video en druk een belletje. Blijf van alles op de hoogte als wij online zijn. Want het zou heel leuk als wij de 5K kunnen gaan halen. Dus, we hebben heerlijk lekker geslapen. Ondanks dat ik dan nog lasten heb. Gisteravond ging ik naar bed en ik had toch wel behoorlijk wel lasten van. En er waren wat mensen die waren wat vriendelijk, dus die hebben wat zalf gegeven. Waren onze vrienden? Soort spiergewrichte zalf heb ik gekregen en ik moet zeggen, het helpt wel. En met een paracetamol erbij, dan komt alles wel wat dik in orde. Ik heb er, ben er eerlijk in, het is, ja. Kijk eens de kat. Ja, wat is dat? Maar ondanks dat heb ik toch wel redelijk goed geslapen. En ja goed, zoals jullie horen, kijk eens, Linda is met het ontbijt bezig. Dan gaat alvast eten, hè? Lekker eten. En ja goed, we gaan lekker genieten. En dan gaan we er iets moois nog van maken. Dus ja goed, ik neem jullie vandaag gezellig mee. Geniet van de beelden wat we gaan maken. En ik zeg heel veel kijkplezier. En dan, wat zeg jij? Doei doei. Oh, en Linda is ook hier. Goedemorgen, Linda. Goedemorgen. Kijk, Linda is lekker flink bezig. Ik hoef nou even niet te kouden. Ik ben even bezig. Maakt niks uit, hè? We hebben niks te verbergen. Want, ja goed. Dat maakt voor de rest niet zo heel veel uit. Nou, wij gaan lekker ontbijten. Heerlijk. Zo, we hebben lekker ontbeten. Ah, en ik moet zeggen, het gaat dat. Jee, ik voel het wel nog dat. Komt wel goed. Dus. Ja, goed. Wij gaan hier opruimen en daarna even verzorgen, aankleden en dat soort dingen allemaal. En dan, als we helemaal klaar zijn, dan kom ik bij jullie dan weer te. Rot! Top. Dag Linda. Linda gaat alvast opruimen. Doei! Zo, we hebben ons verzorging aangekleed. De hele boel hebben we hier even opgeruimd. Ik heb de boel even een beetje gestofzuigd hier. En ja goed, dan is alles alweer helemaal klaar. Dus, dan kunnen we genieten. En dat gaan we ook inderdaad doen. Dus ja. En de barbecue heeft dan een mooie prijs gewonnen. Dus dat was de ene laatste prijs. En de hoofdprijs was een voice van... een kotje op een korting van €250. Maar die had bijna de vader van een voetbalvriendje, maar helaas. Ja, helaas, helaas, helaas. Dus ja, goed. En Linda had gisteren gefilmd, alleen ja, ik stond op het podium. Alleen ze kon hem niet dichterbij halen, want dat wist ze niet. Dat heb ik eerlijk gezegd niet gezegd. Dus ja, goed. Wij gaan nog even lekker chillen. Dat soort dingen allemaal. En kijk het weer eens, dames en heren. Een beetje grijs en grauw, maar qua temperatuur valt het echt best wel mee, moet ik zeggen. Dus, ja goed, dat gaan we doen. En dan spreken we ons later. Zo, we zijn even wat verder. We hebben lekker gechilled. En ik heb nog even een beetje het afgerond, de vlog van gisteren, wat ik heb geüpload. Ja. Maar wij gaan even naar de speelhal, daar zijn de jongens aan voetballen. Ja, en wij zijn gaan ze. Een lekkere kopje koffie daar drinken. Ja, en, dat zien we dan wel. Zullen we het nog zien vanmiddag. Ja, goed. Goed, vandaag is de laatste dag dat wij officieel niet, dat is pas morgen. Vandaag de laatste volle dag dat we nog hier zijn. En we willen straks ook nog wat spulletjes inpakken wat we niet nodig hebben en dat soort dingen allemaal. Dan hoeven we morgen vroeg niet zo te gaan jagen. Is misschien een tip voor jullie als jullie op vakantie gaan. Kijk om een dag van tevoren, voor je naar huis gaat, om een dag van tevoren wat spulletjes al in te pakken. Wat je niet echt zegt van, goh, dat hebben we niet nodig. Dat kunnen we opruimen en dat zien we dan thuis wel weer. Dus ja goed, dat is dat. Wij gaan er vandoor. Ja. Het is een beetje opgeklaard. Tenminste, voor zover het is. En ja goed, dan gaan wij gewoon die kant op. Dus, want kijk hoe de lucht hier is. Het is wel een beetje grijs. En de blaadjes vallen al hier vlug van de boom. Dus die zullen denk ik hier wel vlug. dat de bomen kaal zijn hier. Dus hier zal het denk ik wel vlugger zijn als bij ons. Dus ja, de IJssel ligt iets lager. Hè? Dus ja, het is ongeveer van ons uit. Ongeveer een kleine 2 uur en een kwartier. Maar ja, dan nemen we het dan ruim. Want omdat we dan om hebben gereden,
is 2,5 uur. Kijk, heb je nog plaats? Zet de auto hier, zo makkelijker. Nee, laat maar staan. Ik vind het goed. Ik zet de auto wel voor de deur. Ja. Maar we hebben maandag 2,5 uur gereden, geloof ik. Hè? Ja, even wat met die omrijden. Omrijden, maar waarschijnlijk is dat volgend jaar klaar, heb ik horen zeggen. Ja. Dus, ja, goed. Oh, hier hou ik zo van. Heerlijk, in de frisse lucht, hè. In de natuur, heerlijk. Nou, wij gaan richting de speelhal en daar gaan we eens even kijken. Dus, en lekker een kopje koffie drinken. Ja, daar, ook daar hebben we vakantie voor. En betreft de schouder, het gaat redelijk de goede kant op. Ik ben al paracetamols aan het slikken. Ja. Maar ja, goed. En je hebt zalf gekregen van vrienden. Ik heb zalf gekregen van vrienden, dat die kan ik dan straks weer erop doen. En dan komt wel weer alles dik in orde. Dus. Echte Fanta. Yeah, kijk maar. Nou, ja, het gaat de goede kant op. Het gaat echt de goede kant op, dus daar ben ik wel blij mee. Ja goed, een ongeluk is in een klein hoekje nogmaals en dan kan altijd gebeuren. Hè? Ja. Maar daar maken we niet druk om. Dus, op naar de hal. En zo zijn we heerlijk aan het wandelen. We hebben even een, we pakken even een omweg. Kijk eens, dat zijn ook huisjes waar je de auto bij het huisje kan zetten. En een aantal jaar geleden hebben we in dit huisje hebben we toen ook gezeten. Dus, en er was aan die kant waar die dierentuin was, was toen een tennisbaan was daar. En ja goed, daar is nou dat dierenpark. Kijk. Kijk, hier heb je ook een tennisbaan. Ja, dat zei ik al Linda. Dus kijk, en dat is hier dat dierenpark. Dus dat hebben ze ook allemaal gerenoveerd. En dat is wel hartstikke mooi. Ja, dan kijk je hieruit. En de dieren hebben dan hun vrijheid ook. Dus kijk, en daar zijn dan ook huisjes. Dan lopen we even die kant op. Hè. Kijk, dan heb je hier zo'n soort huisjes. Mooie kleur, hè. Kijk, en dat zijn dan twee huisjes. Ja. En dat zijn ook twee huisjes. Dus, maar ze hebben ook huisjes wat gewoon één is. Dus, ja goed, en dat is dan hier. Ja, dat is wel prachtig. Dit wou ik jullie dus eigenlijk in het begin van de week laten zien. Maar ja goed, er is even niet van gekomen. Hè. En ja goed, dan is het nou even de gelegenheid. Dus ja goed, kijk, dat is hetzelfde. Het zijn mooie huisjes. En het is fantastisch hier. En dan komen we hier, kijk eens. Dan heb je weer van die andere soort huisjes. En die hebben we toen ook eens een keer gelegen. Ja, in de 40 nog. Linda is lekker mee aan het wandelen. Ja, dat is dan hier. Dat is iets kleiner als ja, waar wij dan in zitten. Maar die hebben dan ook een bovenverdieping. Die andere ook wat daar zijn. En ja, goed, die hebben ze ook een hele hoop gerenoveerd in de periode tot ze dicht waren. En dat is dan gewoon hartstikke mooi, hè Linda? Ja. Dus die hebben in een korte tijd, heel veel werk hebben ze hier echt verzet, moet ik zeggen. Dat is echt ongelooflijk, hè? En als je dan... ja, daar gaan we weer. Maar kom goed. Als je dan een stukje verder gaat, dan moet je dit pad moet je dan, en dan naar links toe. Dan kom je in het bos uit. Dus je zit zo, voor je weet, in het bos. Hè? Ja. En ze hebben ook speeltuinen en, op heel veel plaatsen waar huisjes staan. Dus ja, dat is gewoon ideaal. Kijk, en dan hebben we hier weer huisjes. Ja. Nee, dat was aan deze kant toen. Dus je hebt echt heel veel gedaan. Dus je hebt een hele nieuwe interieur laten plaatsen. Ze hebben geschilderd, ze hebben die huisjes waar wij in zitten, hebben ze in een no time hebben ze bijgebouwd. En dat soort dingen allemaal. Dus dat is gewoon fantastisch. Dus mocht je naar dit park willen, het is echt een aanrader. En mocht je honden hebben, dan is het echt ideaal. Want als je die kant op gaat, dan kom je echt in het bos uit. Maar ja goed, daar gaan we nou even niet heen. En ja goed, hier loop je dan weer richting het de hal, hè Linda? Ja. En wij vinden het toch altijd leuk als we hier zijn, hè? Even lekker wandelen. Even lekker een rondje maken. En wij vinden het toch wel fantastisch als we hier zijn, hè Linda? Ja. Ja goed.
En dat is dan ook een mooie vakantie. Ja goed, Centerparks, zoals jullie weten, is het wel vrij prijzig. Maar je krijgt er wel heel veel voor terug. Ja, ja goed, en sommige dingen, als je activiteiten wilt, die zul je dan bij moeten boeken. Ja. Dat hebben wij ook gedaan, hè? Ja. Ja. En ja goed, dat kost nou eenmaal wat extra's. Maar je krijgt er wel heel veel voor terug, moet ik zeggen. De personeel wat hier werkt, of die mensen wat hier werken, zijn echt vriendelijk. Je maakt een praatje met ze. En dat soort dingen allemaal. En dat is gewoon heel fantastisch. Dat is gewoon fantastisch. Kijk, en dan heb je hier ook weer. Ja goed, de kleur hebben ze volgens mij 3 kleuren. Dat is die roze, geel en blauw. En zoals je hier ziet, is het blauw. Maar echt, het is een gigantische pluspunt. En daar werken hier ook Nederlanders. En dat is wel hartstikke mooi. Hè, Linda? Ja. En dat is dan, stel je komt dan uit Nederland en je gaat hierheen. Voor ons is het ongeveer een kleine twee uur rijden. Ja, we gaan even naar de speelhal. Het is gewoon fantastisch. Dus, en kijk eens hier. Dus ook even laten zien, Linda. Kijk, dit is de speeltuin. Dat hebben ze allemaal. En die schommel is ook voor rolstoelstandig. Kijk, hoe dat... Kijk maar. Kijk. Dus mocht er mensen zijn met een rolstoel of wat dan ook. En een mooie decoratie. Dit is echt vertoevier. En daarvoor heb je dan een glijbaan. Ja goed, daar ga ik nou momenteel even niet af. Maar dat is dus ook toegankelijk. Mensen met een rolstoel of een beperking. Snap je? Dat kan allemaal. En dat is gewoon hartstikke mooi. Dus, ja goed. Wij gaan de hal in en dan gaan we die kant op. Die kan je ook dan huren. En dat is dan de hele leuke glijbaan. Ja goed, en dan zijn we hier. Zo heet dat. En daar kan je dan fietsen huren. Dat is waar we gisteren die bingo hebben gedaan. Want gisteren toen ik wegging was het echt pikken donker hier op sommige plaatsen. Oh ja. Daan is hier. Nou, we gaan naar binnen. En hier is Daan. Die is hier in de hal. Hallo. Dat is hier. En trampoline is nou momenteel dicht. Dus hier waren ze. Hallo. Hallo. Kijk, en hier kan je dan boogschieten doen. Zoals met die. En dan kan je hier ook voetballen. Dat is toch mooi? Ja, trampolines zijn momenteel dicht. Dus. Yay. En daar kan je dan tennistafel doen. Dat is mooi, hè? Ik weet niet of ik het heb laten zien, maar ja, goed, dan is het de tweede keer. Kijk maar, is nou dicht. En zo zitten we hier heerlijk aan het tafeltje. Linda had al koffie gekregen, een latte. En ik krijg ook zo lekker daar een kopje koffie. Dus Daan is lekker aan het spelen en dan komt alles dik in orde. Oh, en kijk eens wat ze mee hebben gebruikt. Dus we zitten heerlijk lekker aan de koffie. Is al bijna middag. Heerlijk. Lekkere muziek op de achtergrond. Top. Wat willen we nog meer? Mooie vakantie. Linda ook. Top. Lekker aan de latte macchiato. Ja. Even proeven. Even testen. Een koffie, dat geloof ik wel. En zo gaan we het speelhal verlaten. Daan was al weg met het vriendje. Ja, ze waren hier, maar ze waren ook al weg. Ja. Ze hebben ons niet gezien, bij hun niet. De mensen, nee. Ik niet, want had ze even zien spelen. En dan zijn we koffie gaan drinken, maar geen, we waren ook weer weg. Ja. Kijk, en hier is ook een speeltuin. Ja. En dan hebben ze hier. Mooi die herfstkleuren. En hier dit huisje wat hier is. Kan ik even laten zien. Even naartoe lopen, hè. Kijk. Je hebt een soort een speelattribuut. Kijk, en dat is dan hier. Ik zal even wat dichterbij halen. Kijk. Dat is dan zo'n soort speelhuisje. Ja, en dat is dan hier ook. In dit park. Dus als mensen geïnteresseerd zijn. En je zegt van, ga maar lekker buiten spelen. Dan kunnen ze wel lekker achterom spelen. Er zit toch een hek eromheen. Dat zijn die paar huizen wat daar staan. Dus ja goed, en hier heb je dan ook
nog speelattributen en dat soort dingen allemaal. Dat is hier echt heel veel, ja, moet ik zeggen. Tenminste hier. Oh, en wie komt daar aanrijden? Ah, daar zijn ze. Hallo. Daar komt ie. Ik ga weer terug. Ja. Doei. Daar. Ja, dan gaat in die hal gaat hij spelen waar we net waren. En ja goed, dat was, hij was net hier. Kijk, en dit is voor de ponies wat hier zijn. Dat zijn hier en daar is de het dierentuin, zullen we maar zeggen. Laten we het daarop houden. Ja goed, hier in Duitsland is het sowieso altijd anders. Maar hier is dan ook voor ponieterij hier. Dat wordt dan ook gedaan. En zoals je ziet kunnen ze hier knutselen. Met houtspullen. En dat is dan wel mooi. Dus dan kunnen ze dan gaan en schilderen. En serie ook. Die tijd hebben we ook allemaal gehad. Knutselen op vakanties. En... Ja. Oh, goed, we zitten nu in een andere fase. Andere fase van Daanse leven. Ja. Ja goed, iedere fase is wel mooi. Net zo vlug. Ja, dus ja. En hier heb je dan waar ik naartoe ging wandelen. En dan daar is dat midget golf. Is die kant op. En dat is wel mooi. En dan gaan we dan zo richting de Markedoom gaan we dan binnen. Kijk eens. Nou, dat is wat lichter. En hier is dan de midget golf. Huh? Nou, wij gaan naar binnen toe. En dan gaan we daar even kijken. Gezellig. En wie komt daar? Ja. Nou. Nee. En zo gaan we dan de Markedoom naar binnen. En kijk eens hier die steen. Ik weet niet of jullie iets kunnen zien. Maar dat is dus hier. Dat is schijnbaar van hier in de buurt of wat weet ik veel. Een soort herdenking, zullen we zeggen. Ja goed, en hier ga je de Markedoom naar binnen. Even lekker buiten zitten, genieten. En dan gaan we dan daar naar binnen. Dus, toedeloe. Daar zijn we binnen, dat is zwembad daar. En dan gaan we dan die kant op. Alright, de supermarkt, kijk. Die koelkakken vergeten. Hebben ze de bakkersafdeling, hè? En ook fruit en zo. Dus dat is zo hartstikke mooi, ja. Alleen het nadeel is met de supermarkt hier. Het is wel iets prijziger, moet ik zeggen. Dus, maar dat is wel, ja, stel je bent hier en hier is een supermarkt in de buurt, zelfs drie geloof ik. Dat is de Lidl, de Aldi, Aldi Süd en ik geloof Rewe hebben ze hier in het dorp. Ja, dus dat is wel prima. En mocht het dan te duur zijn, kan je gewoon daar als je dan hier logeert naartoe gaan. Dus dat is allemaal picobello. En zo lopen we naar buiten. Linda hadden we boodschappen gekocht hier, kijk. En zo wat drinken gekocht. Huh? En dit wil ik jullie toch even laten zien, kijk. Dat zie je toch bij ons niet meer, hè. De sigarettenautomaten buiten. Het is echt, maar het schijnt hier in Duitsland dat dat vaker is. In iedere winkelstraat of zo. Hebben ze zo'n apparaat, dus dat is wel mooi, hè? Kijk, en dan ben ik hier bij de slagboom. En wat is dat? Daar kan je je sleutel, als je naar huis gaat, kan je die daar dan in doen. En dan ga je zo lekker naar huis toe rijden. Ja, dat is hier. En hier kan je dan ook auto parkeren. En zo hebben we nog even de tussenweg gepakt. We kwamen net nog de vrienden... Ja, vrienden... Ja, laten we het daar maar ophouden. Die kwamen we net even tegen, hebben we even gezellig gekletst. Dus, en zo zijn we weer bij het huisje. Ja, goed. En zo komen we heerlijk lekker binnen. Yes! Nou, wij zijn weer thuis. En we hebben nu besloten om geen activiteiten meer te doen. Want we gaan langzaam spulletjes inpakken wat we niet nodig hebben. En dat soort dingen allemaal. Dus ja, goed. 23 graden hier binnen, ja. Oh, ja. Op dat gebied is het wel goed hier. Dus ja, nou, we gaan even wat doen en dan kunnen we nog daarna nog lekker chillen. Dus later. Zo, we hebben even de boel een beetje allemaal opgeruimd. Dan had ik nog een beetje vuilnis, die ga ik even wegbrengen. Daan is ook alweer thuis.
Want zijn fiets staat hier voor de deur. Ik moet zeggen, hij had gisteren een uurtje of zo de fiets buiten gezet en hij bleef gewoon staan. Dus ja goed, dat gaan we even wegbrengen naar de container. En dan hebben we zover alles ingepakt. Dus we hebben lekker nog even gechilled. Een beetje. En ik zeg, ga nou even dat wegbrengen. Dan hebben we dat ook alweer zover klaar. Want anders, als het dan morgen vroeg is, dan moet je alles in één keer doen. En nu heb je nog een klein beetje even ruimte om, ja goed, om wat rustiger aan te doen. Dus, dat is wel mooi, hè? Ja. Kijk, dan heb je hier is, containers. Dan doen we even de rest van hier erin. En dat is dan hier. Dat is op het park echt heel veel. Dus en dat is wel hartstikke mooi. Yes. Nou, dan gaan we weer terug naar het huisje. Waar ben ik nou toch terecht gekomen? Ja, dat is ook van het park. En kijk eens, hier heb je dat hele mooie meer, moet ik zeggen. En daar achterdoor, want hier staat een caravan. Daar achterdoor, moet ik even hier naar beneden. Is gewoon een dorp wat hier vlak bij de camping ook zeg. Is dat ik de camper zie staan. Maar is gewoon, daar is gewoon, hoe heet het, een dorp. Kijk wat mooi. En dat ligt hier ook aan het park. Kijk, en zoals je ziet daarachter. Dan gaan we even die kant op wandelen. Top, hier is gewoon een meer, hè. Super, hier kan je ook vissen. Ja, en dan kan je hier vissen. Dan kan je geloof ik ook via het, de receptie kan je dat huren, geloof ik. En dan ja, kan je hier vissen. Huh? Top! Het is geen Rijn. Dat niet. Die heb je wel hier in Duitsland. Maar dat is er niet. Nee. En dan loop ik even hier. Want dat is schijnbaar het eindpunt van het meer. Denk ik. Want daar is ook een doorgang. En die heeft een hele snelle stroming, moet ik zeggen. Kijk. En dan kom je hier op uit. En dan zit ik in het andere gedeelte, want het schijnt dat je aan deze kant van de vijver niet mag gaan vissen. En wat staat daar in het bos? Of chic, hè? En daar kan je dan ook wandelen. Oh, wat hebben ze hier? Even deze kant gaan. Gewoon een spul dingen in het bos. Gewoon, dat is toch fantastisch. Daar is die. En daar zijn de huisjes, zoals jullie zien. Super. En dat is gewoon allemaal bij het park. En zo wandel je heerlijk het, het bos in. En wat is dit? Is ook een huisje wat jullie net aan die andere kant zagen, dus ja goed, en dan kan je hier naar beneden klimmen en dan is dit het uitzicht van de vijver, dus ja goed, is toch prachtig, hè? En ik vind het voornamelijk heel erg mooi totdat hier gewoon aan de rand van het bos is, dus is dan fantastisch. Dan kan je zo een rondje lopen. Ja goed, dat is toch fantastisch, mooi, geweldig, top. Fantastisch.
En ze lopen de trap op om weer terug op het park te komen. Dus dit hoort dat dus helemaal ook erbij. En dat is wel hartstikke mooi. Kijk maar, je gaat lekker de trap op. Heerlijk, hè? Het is ook de eerste keer dat ik de trap oploop, hè? Ja, en kijk, en zo zitten we hier. Heerlijk. Bij de huisjes. En zo zijn we weer bij het huisje. Top. Echt fantastisch. Zo, dat is dat. Dan heb ik jullie dat ook laten zien. En de twee die zijn vertrokken. Later. Zo, ik heb mijn jas aan. En Linda had me net even gebeld. En ze vroeg of ik Daan zijn helm even wou komen brengen. Want het schijnt dat hij een step met dat vriendje had. Oh, ik moet wel even sleutel pakken. Anders staan we nog hier. Dat was een goeie, hè? Ach ja. Maar goed. Die vroeg dat of ik dat even wil gaan brengen. En die hebben waarschijnlijk een step gehuurd. Of wat, weet ik veel. Maar goed, dat maakt voor de rest niet zo heel veel uit. En ze vroeg of ik even de helm wil komen brengen. Dus, en dan gaan we dat ook doen. Top. Niet te vaak zeggen. Kijk, dan pak gewoon die tussenweg hier. Genau. Ja. Nein. Sicher? Ja. Okay, dann müssen wir weiter suchen. Tschüss. Ja, en dat is de mascotte van Center Parks. Die meneer met het rode pak en die groene pruik. En die mevrouw wat op een dingen lijkt. Nou, ik ga er weer vandoor. Ja, en ik kwam Daan tegen, dus ik heb even de helm heb ik even gewisseld. Dus die ga ik weer netjes terugbrengen. En dan gaat Daan zijn eigen helm weer voor een uurtje. Hè? Oh nee, tot morgen gaat hij dan. Oh, hij heeft zijn fiets ook nog. Ziek, hè? En wat heeft Daan? Oei. En dan gaat hij. Op de elektrische step. Doei, Daan. En dit is wat ik bedoel. Hier zit je aan het einde van het park. Dit was vroeger alleen maar bos dit. En dat hebben ze allemaal asfalt neergelegd om auto's, mensen wat hier dan in de buurt een huisje hebben. Om dan hier ook de auto te parkeren. Want hier ga je ook echt letterlijk het bos in. Dus ik was net even met Daan meegereden met de elektrische step. En dat ding gaat toch wel hard moet ik zeggen. Maar wel heel leuk. Ja goed, kijk en zo loop je dan het park weer op. Ja, dus nu kan ik wel lekker gezellig teruglopen. Ja, het is toch één rechte weg. Kijk, en hier heb je dan ook huisjes nog staan. Kijk eens hoe stijl het omlaag gaat. Ja, en daarboven zijn ook nog huisjes. Dus dat is top. Linda is ook daar. En dan komt alles dik in. Orde. Ja, ik heb nog altijd last van de arm. Maar komt goed. Wil ik nog even wat laten zien. Want hier is ook de hondentoilet. Het is een klein hokkie. Hè? Kijk. En dat is dan ook hier. Ja goed. Stel je bent met een hond hier. En dan kan je die daar ook los doen, zou ik maar zeggen. Dus ja goed. Kijk, en hier heb je dan ook weer die vuilnis. Zeker toch? Zo. Ja. Nou, ik ga weer terug. Thank you.
alvast wel inkomen voor 20 van. Nee, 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 hier. Kom maar hier dan. Dat is net, hier is wel heel lang, maar voor. En hier kan je dan heerlijk knutselen wat jullie hebben gezien. Dus, die krijgen dan dat en dan kunnen ze dat mooi inkleuren of zelf maken en dat soort dingen allemaal. Kijk, mooi hè. Hier kan je ook zitten, dus yes. Nou, ik denk dat we naar het huisje gaan, maar dat zien jullie al wel vanzelf. En nu ben ik in het Markedoom, want ik wil jullie dit heel even laten zien, want ik vind het prachtig. Voor de echte fans is dit fantastisch. Kijk eens, is dat gewoon een oude Formule 1 auto. En dat is schijnbaar hier in de buurt. Dan kan je de QR-code kan je dan scannen. En dan is dit een circuit. En daar zit je in. Zou ik eens erin gaan? God, nou is de kraan. Het is echt meer voor kinderen gemaakt, want zoals je ziet, hier het stuur. En ja, goed, het is toch wel mooi voor de echte Formule 1 fans, hè. Dat is toch fantastisch. Nou, ik kan. Ja, goed. En hier was een aantal jaar geleden gewoon de frituur eigenlijk. Maar dat hebben ze dus eigenlijk helemaal omgetoverd tot, kan je hier gewoon even rustig zitten hier. En dat is dan hier. Dat is, daar zaten we hier en dan kon je dan frieten bestellen en frikandellen en dat soort dingen allemaal. Dat was dan hier. Echt mooi hè, schilderij. Ja, nou ik ga weer die kant op. En ik ga dit ver laten. Chic hè. Kijk, en hier is het restaurant waar je ook kan ontbijten. Met daar het buffet. Chic. Kijk, en dan heb je ook een park. Dat is ook hier. Kijk, en dit is wat je toen straks daarachter zag met die houten figuurtjes. Dat is hier. En zo ben ik weer thuis. Wie is ook thuis? Daan. Hallo Daan. Was leuk? Hè? Op de e-scooter. Hoe heet dat ding? De e-bike. Oh, elektrische step. Was heel erg leuk, hè? Ja, Linda is ook boven, dus die gaat dadelijk alles dichtmaken. Want, of gordijnen dicht, want wij gaan dadelijk bij die mensen wat eten. En ja goed, nou weet ik niet hoe of wat, dus... maar ik ga de vlog nog niet afsluiten. Dan zien jullie wel dadelijk wat ik nog ga eten. Dus, en anders vertel ik het wel. Dus bij deze... Ja, want ik weet niet of die mensen dat willen, dus, maar goed, dat zien we dan weer. Ik ga nog even chillen en dan gaan we dadelijk die kant op. Yep. Zo, we hebben het weer even erop zitten. We hebben even lekker gechilled en dat soort dingen. Ik heb de deur afgesloten. Ja, dat hoeft hier in principe niet, hè, want als je de deur dicht doet, dan valt hier een slot. Dat is wel fijn, hè. Nou, Linda en dan zijn al naar die mensen toe, dus ik ga er ook in. Dus, tot zo. Ik zal even kijken met filmen daar, want ja goed, ze vinden het normaal niet erg om op beeld te komen, maar ja goed, dan laat ik alleen zien dadelijk wat ik ga eten bestellen, want ja goed, we zijn de laatste avond zijn we hier. Want morgen volgens inpakken en dan wegwezen, dus. Maar dan weten jullie dat in ieder geval. Laat ik alleen even zien. Nogmaals wat ik ga eten. Dus Linda loopt ervoor en ik ga er ook heen. Toedeloe. Daarachter loopt Linda.
Big Mac. Lekker. Ja, het ziet er goed uit. Eten. En zo gaan we weer heerlijk naar huis. Tenminste, ik ga alvast naar huis. Linda blijft nog even zitten, want Daan is nog met dat vriendje en de vader is nog even de hond uit en laten. Ja, want die hebben de hond meegenomen. En zijn ze even een blokje om. Dus het eten was heerlijk. Dus ik ga alvast naar huis. En kijk eens. Chic, hè? Ja. Dus dan ga ik daar naar huis en dan zie je mij zo. Want dan gaan we langzaam de vlog afsluiten. Dat zien jullie dadelijk. En na een stukje wandelen ben ik weer in het huisje. Nee, niet thuis. Ja, de meeste mensen zeggen we zijn thuis, dus dan is het goed. Oké, prima. Laten we het bij. Nou, ik ga de vlog bij deze ga ik afsluiten. Ik hoop dat jullie genoten hebben. Wij in ieder geval wel van de hele dag. Van de laatste lange vakantiedag. Tot we hier zijn geweest. En ja, goed. Laat in ieder geval, doe dat even, bedoel ik. En dan ga ik nu echt afsluiten. Vond je dit een leuke video? Deel en like. Vergeet niet te abonneren, klik een belletje. En dan zien we ons morgen in een gloednieuwe vlog. En in ieder geval hartelijk dank voor alles. En alles wat jullie wenselijk is, wensen we jullie toe. In ieder geval, bye bye, zwaai zwaai. Tot morgen. Doei.